hou me bezig met onderzoek naar een dieet, ketogeen dieettherapie, bij chronische ziekten, in dit geval mensen met acromegalie. En dat zorgt voor allerlei klachten en symptomen, maar de meest in het oog springende is wel een overmatige groei, met name van handen en van voeten, maar ook in het gelaat. Naast die overmatige groei hebben mensen ook vaak last van een hoge bloeddruk, hoog cholesterol, ze hebben eerder last van diabetes en daardoor ook een hoog sterfterisico als niet goed behandeld wordt. Ketogeen dieettherapie is misschien een nieuwe behandeloptie voor mensen met acromegalie. We hebben eerder al een heel klein pilotonderzoek gedaan onder 11 mensen met acromegalie. En daaruit bleek dat maar 2 weken ketogeen dieet zorgde voor een normalisatie in 10 van die 11 patiënten. En wat ik nu met deze fellowship wil gaan doen, is dit onderzoek herhalen op langere termijn, maar ook met meer mensen. Daar is eigenlijk nog geen onderzoek naar gedaan. Dus wij zijn de eerste die dat gaan doen.